Ik zit hierin die dus dat ik hier voor het eerst de door binnenstapte. Hoeveel generaties heb je al meemaken? Treinen. Toen ze hier binnenkwam was het echt heel verlegen, een bescheiden meisje. 19 jaar of zo. En, ja, net van school. En nou, dan weet je het wel. Dankjewel. Peter, en nou doen we dat. Dat is de eerste keer. En dat doen we ook niet meer. Nee. Het is gewoon een hele bijzondere dag. 40 hier bij hetzelfde bedrijf. Alles wat je ziet, daar heb ik dan voor zorgen. Dat heb ik dus besteld en dan komen litten. Ja, ze is uiterst loyaal. En ja, vertrouwelijke stukken kon ik er altijd zo geven. Dan wist ik wel zeker dat daar niks van naar buiten kwam. Ja. Dan is het als een oester. Doe jou hier als jochentje hier famke binnenkwam, wien jou een wienleef, hè? Nee. Nee, dit heb ik er echt niet. Ik ben een beetje begonnen met zwier te wien. En dan drink ik alleen maar droege wien, zoals ze dat dan in vaktermen nemen. Hè? Ja. Ja. En jij bent echt een leefhebber geworden. Ja, zeker. Ja. Dat is een heel mooi onderdeel van mijn beroep. Zeg maar. En samen zorgen dat er voldoende voorraad staat. Niet te veel, niet te weinig. En dat is soms kunst en vliegwerk. Ja. Dus, maar je kan net zonder haar. nee, helemaal net. Nee. Het lukt natuurlijk niet om er nog 40 jaar bij aan te knopen, maar ik hoop dat je hier toch minstens nog 10 jaar blijft. Maar de eerste Elfstedentocht werd nog in 1984. Nou ja, toen gingen we dus hele mooie etiketten van Boomspel Elfsteden-Berenburg. Ja, dat was heel leuk. Het moest in een paar dagen gebeuren, nou. Oorwerkje, ja. Maar het was vooral de saamhorigheid en ja, dat iedereen er zo lekker mee bezig was. Zo, nou. Niet het nationaal stamppot boerenkool en zulke dingen, ja. Dat is een van de leukste herinneringen? Ja, dat vind ik een van de leukste herinneringen. En dat we dus wodka naar Rusland exporteerd hebben, en skofka. Dat was wel heel bijzonder. Ja. Dat al die auto's hier kwamen om wodka op te heen. En terwijl je toch denken, wat kun je het in Rusland, no? Ja. Ben jou hier nou de langst zittende? Ja, op dit moment wel. Ja. Dus een soort mem van het bedrijf? Nou, zo wil ik me eigenlijk niet hebben. Want ik film me nou jonge meid natuurlijk. Hè. Ze kent iedereen. Iedereen die komt en die ging is, ja, die heeft ze al hier sjoerd. Zit er hier bij een baas en dan ik nog onder 3 generaties. Dat is uniek. Bijzonder is dat als mensen hier een keer zijn, dan blijven ze ook bij zich allemaal. Ja, we hebben heel veel mensen die hier lang werken. Ze binnen het futte kraaien. Ze binnen het futte kraaien, nee, dat is ook zo. Nou ja. Zo, maar ja, ik doe het gewoon de klompen even hoor. Dan ben ik wat dat. Moet je met hem even moeten, hè? Nou, dat kan wel even. Maar dat klonk mooi. Ja, maar de Greta gaan we nog net uit, denk ik. Nee. Als je die had wat meer lood, hè? Dat kan straks wel even, jongens. Nou, dat is al leer. Oh. Doe ik in een futkamp
Toen was mijn mem weer dement. En daar hadden we eerst nog een goed dier op post. En toen mijn mem overleden is, toen zie ik mijn lege handen. En toen zei mijn vrouw, zag voor de grap, te bouwen een draaiorgel. Ja, goeiedag, een draaiorgel bouwen, dat is voor net leer. Want als je wat doet, dan mag je het goed, man. Maar in elk geval, ik ben met diezelfde begonnen. En dat ging me jarig vlot al. En toen ga ik deze er nog even bijbouwen. En ik ga er een prettige hulp van houden. Ik waai het je nooit. Maar dat is mooi kleer mooi, een buurman mooi een draaiorgel. Nou ja, toen we nog in Ben hier, dan baal je wel. Want dan wil je wekker van de muziek en denk, maat het nou? Maar ja, we gaan nou een iets jonkje voor zo'n maand. En die vindt het echt mooi en die sleept er wel terug in. Ja, maar je hebt me nog nooit wat verteld. Nee. Dat we het mooi vonden, dat we het raar vonden. Nee, maar we zijn boorman begint te draaien en dan steekt hem eruit. Hé? Ja. Zo wil je dat. En die vind ik prachtig, toch? Hé jongen, ja. Wie geniet het maar jou van de muziek? Hé? En zo vaak draai ik niet meer, hè? En had het een koffer stil best? Ja, zie je, hij had 64 jaar trouwd bij Benelis, die vrouw. En die had 65 jaar trouwd, bij zo'n is jouw vrouw overleden. Ja. Hè? Nou, dat was sowieso wel heel triest. En toen zei Borman en ik van, nou, ik ga net zo volle zin meer om te draaien. En als ze staren hoor je het wargeltje steeds vaker weer. Het mooie waar komt Ja, er weer ja. om dat. Ja, en in gedachten, dan vreeg ik, wat zei ze? Hé, en dan schrik ik, wat is het dan nog? En dan weet ik wel wat ze zeiden, zo, als die net om mij sturen, dan mag ze nog een ander even draaien. Dus dan doet het je toch wel weer goed dat je wat klanken hebt. Dan weten we van, het gaat goed met Borman. Ja. Ja, wie mij het draaien, wie we draaien er vrolijk van. Nou, ja, dat wel. Dan kijk ik naar wat goed support bij, hè? Ja.